Bij Hofje Culturel zijn eigenlijk alle ouderen welkom. We zeggen een beetje 55 plus. We hangen daar niet precies een jaar aan. Alle ouderen zijn welkom die van muziek houden en die het leuk vinden om met elkaar te zijn. Er worden verschillende soorten muziekles gegeven. Je kan het leren, je kan een kwarta leren spelen. Maar je kan ook op vrijdagochtend komen babbelen, omdat je het fijn vindt om onder de mensen te zijn. De mensen die bij Hofje komen zijn veelal mensen die overdag tijd hebben dus. Dus dat kunnen gepensioneerd zijn, arbeidsongeschikt zijn. Wat voor reden dan ook tijd hebben en die het fijn vinden om met elkaar te zijn. En als ik kijk naar de ouderen zoals ze nu bij Hofje komen, dan zijn het mensen die allemaal zelfstandig wonen. Die worden gebracht door hun kinderen. Of ze komen zelfstandig met een auto of rijden mee met de buurvrouw. Die mensen zijn er, maar er zijn ook mensen die vanuit de dagopvang, van Zorg en Welzijn, zoals Villa Antonia, vanuit Kokari, mensen die graag muziek maken en die het ook veelal kunnen. Die van kinds af aan muziek maken. En nou, daar zijn we over gesprek gegaan met Zorg en Welzijn. Die mensen worden dan gebracht. Nou, daar zitten mensen tussen die, als ik bijvoorbeeld naar Chris Statie kijk, sinds zijn 8e speelt hij Wiri. Meneer is al echt op leeftijd. Nou, elke ochtend is hij er en speelt hij graag mee. Dus dat zijn mensen die vanuit Zorg en Welzijn, vanuit de dagopvang komen. Maar er zijn ook mensen, zoals afgelopen week hadden we een dame voor het eerst van FKPD. Een mevrouw die gewoon helemaal intelligent is, maar niet kan praten. Haar handen doen het ook niet meer helemaal goed, maar ze wil wel graag schilderen. Nou, dan proberen we daar zelfs iemand voor vrij te maken, zodat mevrouw gewoon lekker onder de mensen is. Onder gelijkgestemden misschien wel. En dan wordt ze ook geleerd hoe ze misschien met haar mond kan schilderen of toch met een moeilijke hand kan schilderen. Dan proberen we weer een andere oudere of begeleider of vrijwilliger die daar tijd voor haar maakt. En ja, eigenlijk is iedereen dus is inclusief. Iedereen mag er zijn. En als je het leuk vindt om muziek te maken, als je het fijn vindt om onder de mensen te zijn, dan is Hofje de plek. Mensen kunnen het allemaal gratis doen. Ja. Dus vandaar ook die subsidie die super belangrijk is. Want dat draagt gewoon heel erg bij aan het welzijn van de ouderen. Want hoe belangrijk het is als je zelfstandig woont. Maar je hebt overdag misschien niet zoveel te doen. Of je bent misschien niet mobiel. En iemand kan je toch ophalen. Of we regelen vervoer. Of ze proberen via Zorg en Welzijn vervoer te krijgen. En dan hebben ze gewoon een fijne ochtend. En dan heb je toch een beetje aanspraak. En jullie ook als muziek maken, laten we zeggen, van de instrumenten, als personen die komen meedoen en leren muziek maken, gaan jullie ook een muziekliedje uitbreiden? Ja, zojuist nog. Francis en ik komen net bij Hofje. Dat is nog een idee. Ja, goed idee. Geweldig idee. Gaan we doen, Francis. Ja. Maar we hebben vanmiddag Francis heeft van 2 tot 4 heeft de kwarta les. En elke week zijn er weer nieuwe liedjes. Dat komt links en rechts. Komt dat denk ik bij Francis op. En dat neemt hij mee. En dat wordt ingestudeerd. Mensen worden ook gevraagd om er thuis mee verder te gaan. Het is niet zo dat er alleen maar bij ons gespeeld wordt. Want we hebben ook optredens zoals een paar weken geleden nog op de Cruisemarkt. Nou, dan zitten daar 30 ouderen in prachtig witte kleren de show te stelen. En dan klinkt het echt als een klok. Met helemaal een playlist van voor tot achter. Dus dat moet goed gestudeerd worden. Maar goed, mensen komen ook voor de sociale contacten. Voor de onderlinge gezelligheid. En er wordt weer getrakteerd. En er wordt weer gezongen omdat iemand jarig is. Het is gewoon een hele fijne plek.